Welkom bij een nieuwe aflevering van Webschool. Vandaag neemt TVTeach jullie mee naar de website van de Nederlandse taaltest. En daar kun je komen door op Google bijvoorbeeld de 2 zoekwoorden in te toetsen: Nederlands oefenen. Laten we dat meteen even doen. De eerste 3 websites zijn websites die wij zelf ook aanbevelen bij TVTeach. Je ziet hier eentje van Cambiumnet. De tweede website is van jufmelis.nl. Die website hebben wij al een keer behandeld in een van onze afleveringen. En vandaag gaan we naar deze NT2 oefenen Nederlands van Kennisnet. Als je daarop klikt krijg je een hele overzicht, een pagina met ontzettend veel oefeningen. En wij moeten nu eventjes gaan naar deze, Test je Nederlands. Dan kom je dus op de website van de Nederlandse taaltest. En bij deze website, die is eigenlijk speciaal gemaakt om een aantal boeken ook aan te prijzen die jou kunnen helpen bij je Nederlandse taal op peil houden. Maar wij gebruiken het vooral om bijvoorbeeld onze woordenschat uit te breiden. En waarom? Omdat er iedere 2 maanden weer een nieuwe test verschijnt op deze website. Je wordt getest op verschillende manieren. Je ziet hier dat je kunt kiezen tussen Nederlandse spelling, werkwoorden oefenen, Nederlandse spelling algemeen, een test over zinsbouw en zinsstijl, woordenschat, uitdrukkingen, spreekwoorden en gezegden, Nederlandse grammatica en zinsontleding en Nederlandse grammatica woordbenoeming. Nou, hieronder vind je nog een kleine link om naar diverse websites te gaan met verschillende methoden. Wij gaan vandaag eventjes oefenen met Nederlandse spelling, werkwoorden. Hensley is degene die deze test even gaat doen en daarna ga ik zelf nog even kijken hoe goed het zit met mijn kennis van spreekwoorden en gezegden. Nou Hensley, ben je er klaar voor? Ja. Oké. Dit onderdeel bestaat uit 20 vragen en het gaat erom of je het met een D schrijft, een T, DT, dubbel T of dubbel D. Nou, Hensley heeft niks geoefend, dus nou, laten we maar kijken hoe het gaat. Daar gaat hij, 20 vragen. Start de test. Wij vertrouwen erop dat u zijn excuses aanvaardt. Nou, het moet natuurlijk zijn wij vertrouwen erop dat u zijn excuses aanvaardt, maar het woordje aanvaardt, schrijf je dat met een D, met een T of met een DT? Welke kies je? En daarna klik je op volgende. Volgens de krant verbreedt de gemeente alle fietspaden in onze stad. In onze wijk zijn de meeste fietspaden al genoeg verbreed. Toen wij na de voorstelling naar huis wilden gaan, moesten we wel heel lang wachten bij de garderobe. Nou, we gaan kijken wat Henry van deze test heeft gemaakt. Nog 1 vraagje. Laatste vraag.
Wij mochten die folders vorig jaar niet onder scholieren verspreiden. Na afloop hiervan krijg je dus een uitslag die jou zegt op welk niveau jouw beheersing van de Nederlandse taal zich bevindt. Nou, wat is zijn score? Je hebt 11 van de 20 te behalen punten, dus hij heeft 55% goed. Dat betekent 12 of minder goede antwoorden, dat is dan onvoldoende. Zijn taalniveau is op het niveau van 1F en vervolgens staat er bij iedere opgave wat de score is geweest, wat hij ingevuld heeft en wat er dan had moeten zijn. Er wordt nog een beetje oefenen, hè Hensley? Ja. Maar dat is iets wat heel vaak gebeurt bij kinderen die anderstalig zijn. Het is gewoon nou eenmaal moeilijk. Het is nu eenmaal moeilijk om ervoor te zorgen dat je zeg maar, de finesse, de taal op dat moment, op dat niveau ook beheerst. Maar dat betekent dat je gewoon veel moet oefenen en veel moet lezen. En vooral veel naar TV Teach kijken. Ja toch Hensley? Ja, meneer. TV Teach? Wako Basinha!